Nou, even een baltje erbij. Dat hebben we vrienden weekend geregeld. Nou ja, dan moet ik even op tucht weer. Gelukkig ben de band van de RSG uit Snits. Die ben er om mij even via te helpen. Mooi. Ja, welkom bij Neet op Vreed. Verslagjouwer Ricardo van de Frieske internetstuurder Vroeks. Die had nou al de grootste flater in zijn jonge carrière maken. Verdwaald in België komt hij eigen te steen met de nieuwe premier Elio Di Rupo. Ja, en wat vreet je als journalist dan onze man? Pardon? We are looking for Manneke Pis. Manneke Pis, geloof mij. Daar, rechts, is Manneke Pis, oké? Ja, misschien wat handiger dat hij als een echt journalist was, wel wat minder geen stijl en wat meer het journaal. En die weten wat is hem man weer. In de studio keert ze Rutmer van der Meer en zijn vrouw Doete. Rutmer is adoptière en deze vrouw die je nou op de foto zag, dat zijn biologische mem uit Peru wezen. Ze liedje sprekend op elkaar, had ik het zo zeggen kind. Maar zij ontkent alles. Dus ja, dat is een mysterie. En 4 studenten van de NAL die rieden terug Europa en doggen kwijkers voor het goede doel. En via Skype, misschien kun je me zien, er zit hier die laptop, daar heb ik even contact met ze. Dat is wel even aardig om te zien hoe dat werkt. En Duke Kroeze, die zocht Iris Kroes van Drachten op. En ik denk dat elke in het publiek wel weet waar dat is. Zij zit in de live shows van The Voice of Holland. I heard that you found a girl and you're married now. I heard that you... Nou ja, en als Duke Kroes het goed vindt, nou, dan wint ze Griff die finale. En cabaretier Ronald Smink zit ook in tafel. Hij komt van de Jouwer en hij neemt u mooi in zijn absurde verhaal. Boukje vond ik wel een heel knap meisje. Ik vond Boukje wel heel erg leuk. Dus op een gegeven moment hadden wij op school schoolfeest. Dus ik dacht, nou, dit is mijn kans. Nu moet ik hem grijpen. Dus ik op Boukje, Siepersma af. En toen heb ik iets tegen Boukje gezegd als... Hey! Nou, dat klikte. Ja, en die Boukje Siepersma die speelt dan nog letterlijk wel een hele grote rol in die vaststelling. En daar hebben we het aanstek even mijn moeder. Nou, meisjes, aan tafel. Ja, dan krijg je dit, hè, kriespakket. Het is het tijd van Dirk hier. Ik denk, nou, even dealen mooi de rest van de club. Of erin zit. Even zien. Krijg je wel eens een kriespakket? Wat is dit eigenlijk? Ik krijg nooit een kriespakket, helaas. Ik ben eigen baas, dus dan moet ik het zelf keepje. Heeft die direct in hoor, Rutmer? Fruitcocktail. Ik ga er wel eens in halen. Limonade. God, ik ben op ziek naar de toastjes en de paté. Wat is dit dan weer dan? Bodemmix. Zie je batten? En wat zucht ik nou hier weer? Wacht even. Oh, die is lekker. Droege wast. Zit pak even. Want volgens mij zit er aardig wat in. Oh, dat Voor is... gaming, wat is dit nou weer? Maar jou was even tronnen, hè? Ja. Hallo. Wat denken die mensen bij de omroep? Dat hij... Hoeveel... De kist nog met touwtje springen met dit spul. Oh, allee, dit is hem. Lekker. Jeetje, Mina. Het is ook goed. Ja, wacht heel even. leuk. Zeg. Dik nog. Oh. Nou, zo'n ding heb ik nog nooit gehoord. Nou, wat is er in die pakket, Rutmer? Ik hier wat chips. De chips, ja. Een gezond pakket en wat wien en zo. Dus En toastjes, paté, toastjes, paté. ragout. Is dat in het pakket al? Ik heb hem krijg door het creëren, maar hij stiert nog in de auto. Oh, en ik dit heb hem je nog had niet het even in eens zoen. Nou, dit vind ik wel de Leukste topper. versiering, hè? Ja. Ja, dat is wat mooi. Misschien haast nog even oppieten. Mooi, ik begin even bij die. Hij won in 2006 alle prijzen die bij het verneemde Grijze Studenten Cabaret Festival te winnen binnen. En daarna ging het als het slietjaagd mooi cabaretier Ronald Smink. Zijn eerste programma Bor Knok, ik weet eigenlijk nog steeds niet wat verzet. Die kregen ontzettend goede kritieken van onder andere het Parool. Want nevens de krant is hij de vleesgeworden stripfiguur die het qua humor in het rietje post van Bert Visser en Jochem Meijer. Nou, dat zie je maar zo, dat is goed. En Tiesdy, die zijn laatste optreden in een uitverkocht theater in het altijd broezende Emmen. Ja. En dan denk ik, had je in het meest depressieve statie van, of wat is het, dwarp van het noorden leven en je komt massaal naar die, dan heeft het makkelijk als cabaretier, denk ik, of net? Ja, dat ze maar massaal naar mij Ja, in want Emmen komen. ik bedoel, dat is dan een heel depressief oord, Emmen. En ze zitten bij die boom vol. Oh, Emmen is een hele leuke stad, Ja? hè? Nee, daar ben je hartstikke
leuke meisken. En we vinden een hele gezellige joen. Wie uitverkocht met 1220 man. Dus daar ben ik dan toch wel heel trots op. Ja, het is dat de laatste tijd heel erg goed rint. De bezoekersaantallen. Vorig jaar speelde ik nog in zalen waar dan 150 man in konden. Zie je er maar 30. Oh, God. En dus dat vind ik leuk om te doen. Dat moet je gewoon. Maar ja, ik vind het toch wel heel bijzonder dat het de laatste tijd zo goed rint. Dat er zo volle meisken naar mijn vaststelling En dit is de laatste? Wie dit ik de beste? Die is die heeft? Nee, de beste voorstelling, dat zou ik nooit vergeten, dat wie in Balk. Ja. Oh, doe maar, de Friesland. Nou. Ja. En wat dan? Nou ja, toen speelde ik zie ik zo lekker in het moment en alles ging goed en de timing weer helemaal perfect. En ik hield bij mezelf toch van, nou, dat moet wel eens vaker lukken, maar nee, het niveau van Balk, daar kom ik net elke keer bij. Wat hebben ze daar in Balk? Wat is dat voor theater? Hebben ze dat? Of hier de sportzaal of zo? Of een, Ja, dat ben ik die naam mee. Trainter? De Trainter, ja, daar speelde ik. Dank ja. de regisseur. Die roept dat in mijn oor. Oké, de Trainter, ja. Hey, ken je hem? Ooit Ik hier wel eens van maar hij krijgt even echt kennismaken. Zeg maar. Ja, dus dat is nog nooit laag om zijn grap. Nou, we hebben een paar fragmenten uit die show, want die zit ook pas op DVD. En dan mochten we even een paar verbroeken. Laten we even een zien om erin te komen. Maar ik snap ook niet dat ik daar zo moeite mee heb. Aan de ene kant denk ik ook bij mezelf, is toch hartstikke leuk als je gewoon heel eerlijk tegen iemand durft te zeggen van, hé, ik vind jou mooi, knap of makkelijk in de omgang. Makkelijk in de omgang. Ja. Waar komt dit bij? Is dit bij die gebeurd? Of zit dit gewoon absurdistisch in Holle? Ja, nee, dit gaat over het versieren van meisjes in een kroeg. En dat het vaak altijd voor heel veel meisjes en van mannen en met name dan altijd een hele moeilijke stap is om te dwan. En en ik lees nou uit van, ja, wat is nou het probleem uiteindelijk? Want het is ook hartstikke leuk als je op je nou stapt en je zegt gewoon eerlijk van, ik vind je er leuk uit, ik vind jou leuk. Dat is in principe helemaal niet het probleem, dat is alleen maar leuk. Maar wij doen dan in Nieuws-Holle er heel erg moeilijk over. En daar gaat dit fragment een lietsbietje over. Ja, en dan vergelijk ik het mij dat het dagelijks zo makkelijk moet wijzen, die stap, als dat je iemand een Volkskrant-abonnement wil aansmeren. Ah, oké. Ja. Dus er zit wel een idee achter. Er zit wel een idee achter. Het is net alleen nog de grap. Het is net alleen de grap. Nee, er zit nog wel een onderlaag onder van dat er een bepaald idee zit. En dat gaat dan op een humoristische wijze lijkt dat dan hieruit. Ja. Want dat is uit het parool, hij liekt op Bert Visser. En daar komt even een band bij, prima. Hebben we wel ervaring met mijn benen onder tafel. Zolang ze er maar net opklimmen. Hey, maar dat vergelijken ze met mij. Hoe heet die? Jochem Meijer, Bert Visser. Ja. Is dat wat van mij? Want dat wist toch zo? Zadrok en ze hyper? Nou, nee, ik vind het zelf wel een beetje mij vallen. Dus ja, dat is de mening van die recensent. Ja, maar heeft er wat doen als ze dat zeggen? Komen er dan in één keer meer mensen in die zin? Nou ja, eigenlijk denk ik dat misschien ook wel een reden is dat het momenteel zo storm begint. Want in al die boekjes van die theaters stiet dan ik bij schreeuwen van, hij past in het rijtje van Jochem Meijer en Bert Visser. En ja, dat is toch een naam voor mensen die ze dan kennen. Ja. En dat ze dan denken van, oh, Jochem Meijer, Bert Visser, vind je wel leuk. Dan moeten we dit ook maar eens proberen. En dan komen ze naar de tijd net bij die zeggen, ja, maar dat is eigenlijk gewoon wat rustiger. Best wel leuk, maar wat rustiger. Nou, dus er is wel heel vaak mensen van die dat daar net met die recensent hier zijn, dat ze zeggen, ja, nee, we kennen nou net zien dat we nou naar Bert Visser of Jochem Meijer in deze gaan. Nee, dat is zelf van Hans Steeuwen, even een fragment. Ik zag uit Circus Baf, dat ik is er maar heel iets stikje precies. Ik hier van mijn toppers. Okay. Zullen we even zien? Ja, Circus Baf? Ja, leuk. Want daarna kregen we dan een soort spektakelstuk. Trapeze met de Sky Devils. De Sky Devils. Ongelooflijk, hadden ze echt serieus 2 schommels zo hoog van de grond. Waarna 2 dikke, kaalgeschoren misten, Roy en Edgar, de Sky Devils. Die gingen tegenover elkaar op de schommel zitten, gingen ze een kwartier zitten roken en dat was het. Ja, is dit een held? Ja, vind ik leuk. Vanwege die absurdistische dingen? Ja, ik vind hem heel erg goed en heel erg leuk. Want hij kan zo absurde dingen bedenken en dwans als dit. Maar hij kan zo brengen dat je er helemaal in meegaat. Dat je het helemaal voor je zag. En dat Circus Baf weet nou hoe het met de Sky Devils. Ja, daar ken je gewoon een plaatsje van in die holle van mij. En dat vind ik heel knap. Bist je wel jaloers op hem? Had hij seks maken? Denk je, waarom ken ik dat net?
Nou, ik weet net of ik er nou jaloers op ben, maar ja, ik vind het gewoon geweldig leuk hoe hij dat doet. En hij is in die zin ook wel een voorbeeld van mij, want hij het mij wel zien laten van mij die absurdiste teksten kerst ik op een podium staan en dat is mogelijk. En dus toen dacht ik van, nou, als je zulke verhalen op een podium kan vertellen en mensen vinden dat leuk, ja, dan wil ik proberen absurdistische verhaal te bedenken op het podium te staan. Nou, hier van die absurdistische verhalen, Boukje Siepersma. Ja. Laat me een hoorn eens even zien. Ik wie het? Deze. Ja, Maar ik hersenwasken. Ja, Ja. en specifiek nog ergens een vinger. Ja, deze 12. Nou, zullen we maar even zien? Ja, Want doen het spreekt vanzelf. Ja, de ben je direct bij En trouwens. terwijl ik zo met Boukje stond, probeerde ik heel langzaam mijn hand in de broek van Boukje te laten glijden. Ja, al mijn vrienden hadden het een keer gedaan, jongens. Ik kon gewoon niet achterblijven. Ik moest dit doen. Ik moest dit doen. En terwijl ik dit probeerde, pakte zij mijn hand en drukte die verder bij haar de broek in. En ik had het nog nooit eerder gedaan, dus ja, ik deed ook maar een beetje wat. En Boukje begon een klein beetje te kreunen en het werd steeds harder en harder. En... Jezus, waarom vertel ik dit eigenlijk? En Boukje begon nog harder te kruiden, nog harder, totdat er een deur open ging en... Boukje, kom jou zijn wel snel naar binnen! En ik stond daar dus stijf van angst, met mijn hand in de broek van Boukje Siepersma. En het enige wat ik op dat moment kon verzinnen was... Oei, mijn naam is Ronald Sminken. Is dit het hoogtepunt? Nou ja, dat klinkt ook wel zo raar, maar is dit het hoogtepunt van die show? Wel een van de hoogtepunten. Het is wel plat natuurlijk, hè? Ja, dit is wel plat. Maar Ja. ja, er zit natuurlijk wel iets achter dat... Nou, iedereen maakt het natuurlijk... Ja, ik hoop voor iedereen dat ze eens een keer zoiets Maar meemaken. heeft al ooit eens in zo'n positie zitten? Nee, dat Hij deed op een oor plakje, denk ik misschien, Ja. op een sleepkeer. Maar net werd een hart in één keer in de boetenstorm. Nee, Heeft u dit mooi maken? Hè? Is dit echt weer? Nee, net helemaal. Net Vertel helemaal. wat is er dan wel gebeurd? Nou, we zitten niet meer spuiten en slikken volgens mij, toch? Maar dat barst ergens die inspiratie uit, Helly. Nou ja, ik heb hem al. Ja, dat is, soms heb ik wel een bepaald idee of wat dan ik. En dan denk ik, wat zou ik nou doen in zo'n situatie? En dan draai ik het in één keer helemaal om. Ik heb de hele tijd in de halle mijn stick zitten van nou stel je voor, ik heb letterlijk een dochter. En die gaat op stap. En ik weet gewoon dat zij bij de voordeur wat duggen. Dan ben ik gewoon in staat om in de onderbroek naar beneden te rennen. En denk kom gauw binnen, zo'n beetje. En ja, op een of andere manier is dat dan zat draait dat ik denk, van, ja, stel je voor dat ik nou degene ben die daar bij die voordeur staat met zijn dochter. Ja. Nou, maar dan krijg je dus die peer van die sketches. En er zit wat de recensenten zei, er zit wel een reden treat in. Het is net alleen nog maar van die belachelijke dingen. Komt het ook bij een vaststellingscruise nou om? Wanneer is die kleer, Bonanza? Ja, ik ben ook bezig met een voorstelling Bonanza. En die is volgend jaar oktober ga ik daarmee in première. En ik een noordelijke première in het Posthuistheater in Heerenveen. En daar ben ik druk bij aan het scrollen. En dit soort gekkigheden in? Seksuele Uiteraard. escapades? Ja? Seksuele escapades en dat soort gekken? Ja, er zit wel weer wat van die dingen in. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Ja. Bedankt. Blauw, lekker zitten, want we praten gewoon verder. Maar ik wil eerst even naar Djukata, want maar liefst 3 miljoen joggers zitten alle weekend voor de Voice of Holland. Ik weet niet of je hem dat ik door. Ja, dat weet je instemmend knikt. Ja. Want Iris Kroes van Drachten, dat is dat famke maar die harp. Zij is een van de oerbleune kandidaten. En Djuke die wil wel wat meer weten van deze rising star. Harpspelen, nou dat is dus een makkie voor mij. Maar ja, als het dan bij zong worden moet, dan kan Iris het beter doen. You took your coat off, stood in the rain. You're always crazy like that. Deze week ben ik eigenlijk alleen maar op hakken aan het rennen. Want ik wil natuurlijk net dat ik dan het podium opkom en dat ik dan... dat ik dan het podium opkom, dat ken ik. Dus ik ben zo vol mogelijk op deze hakken aan het rennen, want ik wil natuurlijk wel gewoon goed op die hakken kennen. Op dat moment, wie ik op zich wel rustig, maar ik hier les van trillende knibbel.
En ik dacht echt, ik zie het zo en ik dacht echt, oh, het kribbelt in mijn linker. Maar dat just is net. Tenminste, ik zeg het net. Ik wil lang niet dat ze het net zeggen. Maar beter slaat het op de knibbel dan dat het op de stem slaat. In Amsterdam is het wel echt heel grappig. De mensen die aan de telefoon. Oh ja, ik zie Meisje van The Voice, En daar wisten we alweer heel erg heel hysterisch. Nou, dan ging ik op mijn hakken. Ik kwam net niet heel goed beet. Chinatown en daar werk ik nu 2,5 jaar al. En nou, die steunen me, daar hing ik al je foto's en weet ik wat al je. Dus dat is wel heel erg leuk. Ja. Lekker. Mijn menu Ja. Iris. Tada. Nou, dat zie je die zelfs ook zeggen. Ja. Oeh, dat giet dus iets moeilijker op hakken. Tada. Tuurlijk, zij gaat door. Ja, zij gaat door. Ja. Dat weet u nu al. Ja, weet u nu al. Ja, tuurlijk. Wij gaan er altijd voor haar. Dus zij gaat door. Ze is hier eigenlijk nooit natuurlijk, of wel? Nee, ik bezit altijd van de andere kant. Dus ik ben eigenlijk wel benijd hoe het je eigenlijk even zit. Want ik ben altijd eet smakelijk, heeft het gesmaakt en dat soort dingen. Dus het is voor mij even nij om hier nou te zitten. Oké, nou, zo zei ik niet. Dus, ja, dankjewel, dat doe ik. Nou, Iris, bedankt en succes verder. Ja, dankjewel. En nou moet ik beroen op die hakken met de hoes. ja, ik bedoel, dat hoeft oefenen niet, toch? Ja, oké. Nou ja, Nou, ken het hoor. oh ja. Dankjewel. Doeg. Doeg. Iris, lukt het? Ja, het giet op zich wel aardig. Valt me naar mij. Nou, ze verkochten nog schilderijen in Saint-Tropez. Ze bezwaren post verder in Frankrijk. En woen hield maar skatewedstrijden in Barcelona. De 4 studenten van de NHL die een roadtrip maakten terug Europa. Die hebben het flink druk. In 50 dagen rieden ze in een camper van Spanje naar eerst Europa. En helje ze hield op voor de stichting Doe een Wens. En alles werd volgetrokken. Studentenstuurder Mux. En in de studio was achterblower Sjoerd van Dekken. En wij hebben een Skype-verbinding. Hallo, kunnen we u zien? Hallo. Mooi, die collega's. Kun je het eens even introduceren? Ja, dit is Jappie Toering. Hoi Jappie. Hoi Jappie. Hoi. En daarnaast zit Marijn Bruin. Ja. Dat zijn mijn collega's in Europa. Je hebt toch van alles om geld op te hellen. Een skatewedstrijden neemt wat, ik zei het krek al. Wij hebben 10 euro van je. Als je hem ook even voor u een speciale opdracht doggen, kun je hem met een kriesbal tussen hem hollen. Dit peteert van en als je hem vallen liet, dan houden we hem zelf. Dan kun je er een pilsje voor aan. Ik wel maar die kriesbal tussen nu houden. Ja, dat mag even. Ken dat? Oké. En toevallig Hij hij zit hier achter u zijn kriesbeer, dus ik pluk er even niet in uit. Oh, hey. Nou, Sjoerd, Dat ben je heel snel. Sjoerd, waarom bist je Sisto net? Waarom ik net daar zit? Hier? Ja, ik zit altijd zouden, maar een heel belangrijk iemand wijzen achter de schermen om Sankret project te draaien. Nou ja, eigenlijk ben ik gewoon hier blij, want ik ga een vriendin. En ik had druk zat, maar een pruttig gebeuren hier achter de schermen. En ik ben zelf ook al een lange periode in het Boeteland West. Dus ik joeg de kans nou aan hen. Ja. Bovendien de camper is gewoon te lied. Ja, want je zit er daar nou misschien 4 van in een lieds camperke. En je doet dan al je opdrachten. Dat is de enige vrouw. Hoe is dat voor jou? Soms wel lastig, maar ook wel leuk. Ik gedraag me gewoon als een kerel af en toe, dus dan komt het wel goed. Ja, wat door die kerels wel aardig zijn, hè? Jawel. Maar jij, daar heeft wel een vriend thuis zitten. Hoe vindt hij dat? Dat is toch in één camper maar voor jou van die bronstige mannen is. En daar moest hij eerst wel even aan wennen. Maar ik heb ze een keer uitgenodigd bij me thuis, zodat hij ze even kon ontmoeten. En toen vond hij het wel prima, geloof ik. En we sms'en en zo, dus dat vindt hij wel allemaal wel prima. Hey Jappie, je hebt toch al hier opdrachten. Wat is die hechtepunt in deze? Mijn hechtepunt, wie denk ik in Marseille. Daar hebben wij een opdracht die maar verstandelijke handicapten. We moesten van de Pi-groep moesten we de zorg in kaart brengen in Frankrijk. En toen hebben we er verkozen om naar een centrum te gaan voor verstandelijke handicapten. En die doen ze allerlei creatieve dingen, maar die mensen kunnen daar maar zodat ze zelf een ontplooien. Wat een beetje lastig maar nu bewegen. Maar zodat ze zichzelf ontplooien konden daar. En dat weer echt hartstikke leuk, want ze konden zichzelf daar helemaal... We hebben daar een fragmentje voor kleerst in. Dan zetten we dat er even voor je in de studio. Oké, mooi. Dat fucking
master er binnen, jongen. Die mensen gaan echt helemaal los, ze hebben echt super veel plezier. Echt gruwelijk. Dus de setting is gewoon vrij simpel en ze zijn gewoon helemaal happy gewoon. Het is echt tof man. Ja, €200 heb je hem nou pakt. Je moesten ze daarbij helpen of zo? Hoe ging dat? Ja, we hebben daar geholpen. Dus, geholpen. We hebben het eigenlijk gewoon ervaren, als het ware. We hebben het in kaart gebracht. De opdracht weer om het in kaart te brengen, dat hebben we die. En dat weer voor u een hele mooie ervaring. Dus dat filmpje, dat zou natuurlijk wel juist wel die mensen naar binnen denken. En wij ik. Want wij gingen zelf ook helemaal mooi in het gevoel uiteindelijk. Ja, met ze meegedanst. En, dus dat was heel top. Het was gewoon iedereen was blij. Dat was het leuke eraan ook. Hij doet Sjoerd het wel goed, Jere? Want hij met de PR-regeling. Nou, je zit er nou bij in het programma. Nou, dat is dan wel te danken voor Sjoerd, denk ik. Dus Sjoerd, is dat zo? Is er een soort mediabelangstelling hiervoor? Ja, dat is op een gegeven moment is het van die ene boren is het hartstikke goed gegaan. Die had wel proberen op te zieken, maar ik weet het, we zijn op een gegeven moment bij een netwerkborrel maar heel belangrijk meesting. En toen weer het van die ene moment rond het storm, we zijn al in verschillende media west, dus dat is hartstikke goed. Je hebt Jeelt op voor de Stichting Doe een Wens. Hoeveel heb je hem nou al ophellen? Ja, dat wil ik net zeggen, want we willen natuurlijk zo vol mogelijk. En we vinden dat het project eigenlijk nooit mislukken gaat. Dus we proberen zo vol mogelijk geld op te halen. En op het eindfeest, we zijn bezig met een benefietfeest, dan maakt het wel bekend hoeveel Ja, maar je hebt wel een doel ergens stelt. Zo vol mogelijk. Zo vol mogelijk. Hoe gaat het nergens in gevoel? Vinden mensen het wel leuk? Een paar van die blonde types uit Nederland die het om geld komen te scoren in een erempart van Europa? Nou, ik moet zeggen dat we net echt in een erempart van Europa. Nou, Spanje, dat gaat er net zo goed, hè? Even Italië. Sorry? De willen nog maar krijgen, dus we hebben het net echt helemaal ervaren als een erempart. We hebben het nog wel als een gastvrije land ervaren tot nu toe. Hey, ik zeg daar naast, ik zeg daar links naast, die zeg ik in steen. Kist dat? Ja. Ik heb je net omdraaid. Ik weet even oh, ja, maar, nou, ik denk misschien even tientje nog even redden, Sjoerd. Hey, je hebt het hartstikke goed in. Ik ging hem, waar is die camera? Tientje voor je. Ja, oh yes. En zet hem op daar. Je hebt nog een goed werk. En vooral eens maar die filmpjes, want die kunnen we zien op Mux. Punt. Als mensen zelf nog uitdagingen van u hebben, dan moeten ze die even naar ons sturen. Dat kan gewoon via Facebook, via Twitter, via onze website. En kom maar op met die uitdagingen en dan zullen wij wel wat we maar kennen. Super. Hey jongens, zet hem op hè. Sjoerd, bedankt. Ja, dankjewel. Tientjes voor jou. Ja, super. Ook mij. Dankjewel. Nou, op tafel, maar de band erbij. Ja, moet er een bij zitten. Hij is al een was naar binnen. Nee, dat nog niet. Dat nog niet. Het lukt niet, ze zitten gewoon ook op feest, hè? Ja, ze zitten mooi feest. Nou, we hebben hier wel eens bijna op de tafel en die voelden er haast al. Nee, dat mag niet. Nee, dat mag niet. Nou, het was wel een leuk moment voor de wereld draait door in ieder geval. Ja. Hoeft net wessen. Rutmer van der Meer, mogelijk slachtoffer van binnenhandel. Dat we verleden week de kop boppen een Nijsbrug bij ons op de website. En dat is dan de pijnlijke conclusie na een lange ziektocht naar zijn biologische mem in Peru. En via televisieprogramma's als Spoorloos en Vermist zocht hij die vrouw op. Maar de vrouw die hij denkt dat zijn mem is, die ontkent dat. En die wat dat ik net te sissen is, zo zei ik het goed. We hebben even, voor de mensen die het verhaal nog net goed kennen, een fragment maken van, van Vermist, waarin dat die ziektocht te zien is. Okay. ¿Puede mostrar usted un fotografía? Ya sé lo que estoy bien. Ya. Yo lo único no quiero saber nada. Mira, mira. Bueno, ¿no? Lo único no quiero saber nada. Okay. Yo no quiero, no me deje nada. ¿No? ¿Zeta? No me deje. Sí, sí, última vez. Yo no quiero saber absolutamente nada. Yo señor. Ja, dan zeggen we dit. Je moet realiseren dat ik gevaar loop. Toen ze begon te ziek in Histo verwachten dat dat mogelijk een conclusie was van de mem, mijn biologische mem, heeft mij mogelijk maar illegale praktijk niet aanstien of zo. Nee, dat denk ik in het begin zeker net. Want ik heb een dossier waar alles in staat. Tenminste, daar zit alles in. Dus die onderhand deze vrouw ook in. Wat daar mijn mens voor wezen. Leeft dat trouwens? Nou ja, zo liep het op niet. Dus dat wekt wel vraagtekens. Maar nee, van tevoren natuurlijk net toch. Ik ging ervan uit dat het zo'n dossier klopt. En dan vinden ze die vrouw. Ja, en dan komt dit erachter. Ja, dan begint het een hele oor verhaal te worden. Ja. Wanneer is dit begonnen bij hem? Dat hij die ziektocht in één keer in de holle kreeg? Nou, ik denk eigenlijk doet Ferry geboren waren. Voort er nou eigenlijk nog net. Dus die oudste? Dat is zijn oudste zoon. Die wordt bijna 8. En Ferry heeft toch wel wat opstartproblemen.
Nou ja, en toen begon hij hem wel eens wat aan te vreten. En dan belandt hij in het ziekenhuis en dan vreeg hij zeer van ja, wat zit er verder nog in je achtergrond? Ik ken dat natuurlijk wel, net alles uitlezen, maar wel dingen, maar Rutmer ken dat net. En dan begint het eigenlijk, en dan is het ho. Nou, en toen begon hij nevens mij er wel naar te denken. Rutmer is net een prater, dus die had het eerst dan naar voren. Maar het kwam dus wel uit, doet Indy de kaam. Ja, toen brutst het verdijt, toen dacht je, ik moet weer te werk waar komen. Ik moet nou weer te werk waar komen en inderdaad, nou, wat doe ik zo? Ik kom in het medisch circuit, ben ik regelmatig geweest met de artsen en dan altijd die vraag, zit op de in de familie en ja, en je krijgt natuurlijk ook wat vadergevoel als je hersteld bent en dat denk ik was hoe ik eenzaam ben afstaan. En mijn doel wie ik wil mijn hart met hem, in ieder geval mijn mem dan, daar ik snel dat het met mij goed kwam is en dat, ik denk dat het zo'n heel geruststelling werd. Maar ja, het verhaal werd nog heel los. Ja, want dan zegt de eerst spoorloos, die vindt dan volle namen en een vrouw, maar die zei nee, ik heb er niks met te krijgen. Vermist, die gaat dan een mooi verborgen camera door ze dat. Heeft nooit een moment dat zei nou, ik vlieg er zelf in en ik ga daar staan als ik ben Rutmer en ik ben die zoon. Ja, nou misschien is dat nog wel een optie natuurlijk. Als je het wie eigenlijk we het DNA die bespoorloos. En dat bloot ook gewoon de vraag. Ik heb het afstien en ja, zij had het ik afstien, maar daar is ik niet in bij geweest. Dus dat alleen is de buurvrouw. En het is wangslijm. Dus ja, dan is de vraag voor wie is het DNA geweest. En toen heb ik wel straks de grieten hinnen en ik vlieg hinnen en ik loop aan hier uit halen. Maar nee, misschien is dat natuurlijk nog wel een optie. Maar ja, probeer het eerst aan nog even. En wat ik kreeg zei, ik wil nog het verhaal omheen, ik weet hoe dat al gegaan is. Maar er zit natuurlijk ook wel wat schokkends in dat filmpje dat ze zei, ik wil niet praten, het is te gevaarlijk voor mij. Heeft u denkt net van, nou, ik moet er eigenlijk maar net meer heen, want die vrouw in het gevaar. Nou ja, nee, dat denk ik net, maar het was wel een heel groot vraagteken voor mij van, ja, waarom is het ook gevaar? Want, ja, maar de kist ik vaststellen, je bent waande om die uitzending van Vermist ik bij in Peru op een zender te krijgen. Ja. Had die vrouw dan nou represailles krijgt, omdat er vroeger mogelijk in de bendelhandel zitten, het mogelijk gedwongen? Ja, nee, voor Suus is dat net mis dat zij nou nog hierbij straft worden. Maar het kan natuurlijk wel zo wezen dat iemand had daar onder dwang. Ja, maar ja, is het net het rucht van een been om te weten weet je waar je komen? Ja, dat is het dilemma natuurlijk. Van, ja, hoe vier ging ik uit die vrouw uit? Ik wil het echt net. Nee, maar de kleren, dan is het maar ik wil gewoon het verhaal eromheen ook wel zitten, hoe dat uitgang is. De vies te vaag. Wat zou je? De vies te vaag. Ik vind het vies te vaag. En waarom al die... waarom in zijn gevaar en in de vermist wie nog een vrouw. Ja, wie net in beeld. En die zei dat van Joontje interessant of het laatste die proefwest is. En ja, ik ben in 1980 geboren en toen is hij dat degelijk geweest, maar mijn hart en daar. Dus die liegt. Dus er zit een soort leugens. Ja, die zit op een foto maar in Joontje 80. En in 80 ben ik foto's van haar. Ja. Maar een vriendin van Rutmer. Dus dan denk ik, ja, er wordt een soort in nou ja, net weer iets verteld. Nee. Maar wat is nou de volgende stap? Want kist het wel in Holland van, nou, als het net slaagt en komt net dichterbij, dan dan hou ik hem op en dan ga ik verder met mijn leven, maar mijn vrouw ben. Ja, nou, het was zelf het houdt je wel bezig, maar het is net zo dat ik een wekker verlees. Absoluut net. Ik pak mijn leven en ik wil op natuurlijk. Maar de volgende stap is dat er komt nog een uitzending in Peru. Dus een soort van mysterie. Mm-hmm. Dus dat was je nou van mij, is dat volgende week. Ik weet wel de beeldmateriaal er binnen al. Maar volgende week is er een uitzending en dan ben ik heel benieuwd wat komt er van reactie op. Ja, ik zeg nog even naar die foto. Ja, ik weet net, ik ben net zo goed met mijn gezichten, maar... Peruaan onder elkaar, zij denken wel dat er dan meer druk op komt. Ja. Het kan van twee kanten met jongen worden natuurlijk. Ja. Ja, die foto. Maar wanneer ben je tevreden? Ook de weer ja. En ik al het was niks meer maar die te krijgen. Nee, dat is haar keus. Maar ik wil wel nog weten hoe ik wil de weer niet weten. Succes met je muziektocht. Dank u wel. Moet ik je hem de wien. Ronald, bedankt. Ja. Denk ik, er nog een heel soort van die. En Friesland die weet nog even wat voor kronkel misschien bij de heel zit. Ja. Okay. Jongens, dan is het nou tijd voor de minuut, want ze staan er al een heel tijd klaar voor. Ja, want alle weekend mensen die wat hebben, wat organiseren, maar een oproep dwan van een minuut. Oh, hoi, wie bist jou? Ik ben Jente. Ik wat door de knibbels. Jente? Ik ben Jente van der Hem van het RSG in Snits. Van de Magister Alfinus, een middelbare squale. Wat doe je hem daar? Wij organiseren volgende week woensdag 22 december een Christmerken van 3 tot 4 uur.
Wat gebeurt er al hier? Nou, er worden dingen verkocht zoals kriiskaarten, kriisballen. En er zijn zelfs ook hele rare dingen. Zoals mensen die squam poetsen of zelfs een ritje op een ezel. Ja? En wat doe je? Ik toch maar mijn groepje waar je een chocolademoker moet zien en cake bakken. Is dat goed? Nou, dat moeten we nog zien. Hey, en als dat nou aan zijn dien hebt en dan komt er altijd een yield, waar gaat dat heen? Dat yield dat je dan een goed doel. En dat is net een landelijk doel, een groot doel, maar dat is een doel dicht bij huis. Dus bijvoorbeeld het dierenasiel in Snits, de kinderafdeling van het ziekenhuis in Snits. Nou, we zoesten zelf willen dat het heen komt, het yield. Ja, wij maken nog maar eens kast lezen en waar het heen gaat. Maar ik heb zelf nog net echt een idee. Okay. Waar is die is het dus? Nee, Tongensdie. Tongensdie is het? Oké. Tongensdie 22 december. Nou, daar is toch wel een seconde van. Jong, hey, bedankt. Zet hem op al hier, hè? Met die RSG. Nou, dan wie dit neet. En ontnaaien wie ik vreet. Maar ik moet nog eerst even een slot doen op de kriesbeem. Want Rine zei het al. Een kriesbeem zonder een piek, dat is niks. Mooi, goed weekend al hier. Nou, jullie hebben het geweldig ding, dames. Prachtig. Heb je hem dat hier? We hebben het ding versierd. Nou, bedankt.